Een regendruppeltje rolt van het raam af. Tranende regen. Tranen. De tranen die ik daarnet zag. De tranen die zo schitterden. De tranen die over zijn wangetjes, zijn roze wangetjes rolden. Tranen van een jongetje. Geschreeuw. Het geschreeuw van een vrouw. Het geschreeuw van de vrouw. Het geschreeuw van de vrouw die waarschijnlijk de moeder van de jongen was. Moeder? Ik weet het toch niet zeker. De vrouw, ze schreeuwde zo hard en het kind nog zo klein. Ik zie het beeld weer voor me, van de jongen en de vrouw. De jongen en de vrouw die waarschijnlijk zoon en moeder waren. De een reusachtig en woedend, de ander zo klein, zo zielig, zo verdrietig. Kan verdriet misschien veranderen in woede? En kan het misschien zijn dat al het verdriet dat de moeder vroeger had, dat ze dat opkropte en dat het dan veranderd is in woede? Volgens mij hebben verdriet en woede heel veel met elkaar gemeen. Volgens mij hebben zoon en moeder heel veel met elkaar gemeen. Volgens mij zijn moeder en zoon allebei verdrietig en allebei boos. En weet je, volgens mij zit er ook wel wat vreugde tussen al het verdriet en de woede die ze deelden. De vreugde die ze delen bij alle leuke momenten die ze samen meemaken. Die momenten, die vreugdevolle herinneringen, willen ze allebei niet kwijt. Ze willen elkaar niet kwijt. Moeder en zoon, zoon en moeder, al die gevoelens die ze delen. Liefde. Ze zien elkaar graag, moeder en zoon. Die liefde, die tonen ze met woede en verdriet. Met verdriet, met woede, met vreugde of nog anders. Hoe? Daar ga ik het nu niet over hebben. Want dan wordt dit een veel te lang verhaal. Ik weet één ding. Ik zal nooit meer op dezelfde manier naar moeder en zoon kijken. Nooit meer het beeld van dat arme zielige jongetje en die reusachtige moeder. Nee, een moeder en zoon die van elkaar houden. Die elkaar graag zien. Die elkaar niet kwijt willen. Liefde. Ik zie liefde. Mijn blik valt alweer op de regendruppel. Ik weet niet zeker of het dezelfde regendruppel is. Maar dat maakt nu niet zoveel uit. En ik zeg tegen het regendruppeltje, dank je.